met Joek, met Zoe, met Jet, met Storm en met Miel. Ben je blij met je cadeautje? Ja, thanks girl. Waarom zeg ik? Mijn vieze tenen erop. Ik heb ook vieze tenen. Maar ja. Ik vind... Kunnen mensen met een voetvet zeggen? Wat wil je? Ja, het mag niet eindelijk. Ja. We zitten lekker bij Zoe in de tuin. Was het leuk het varen? Ja! We hebben echt van 10 uur tot 7 uur gevaren. En we zitten nu bij Zoe en gaan lekker eten. Die jongens gaan het halen. Dat hebben we weer goed voor elkaar. Goed geregeld. Ja, ja. Zo, ik heb honger ook. Echt uit. En jij had ook cola erbij, toch? Ja. Cola. Ik ook namelijk dan. Cola. Lekker licht, mag wel wacht. Nee, niet. Ah, nee. Ja! Jut. Oh nee. Kwik, kwek, kwa. Ik moet op. Lekker. Mijn Storm's haar zit weer goed. Ja, het zit goed, hoor. Het zit weer magnifiek. Duim kan weer op de vlog. Duimpje omhoog. Mag gelijk op die vlog. Duimpje omhoog. Abonneer. En plaats een comment als je deze video leuk vond. Ja! En nog meer wilt zien van Fleur. Vandaag en ik zie nu dat mijn camera aan het knipperen is. Dus die moet ik eventjes in de oplader doen. Maar het is donderdag vandaag. Gisteren heb ik eigenlijk niet echt iets gefilmd. En dinsdag heb ik heel de dag lekker met vrienden op een boot gevaren. Dat was echt super gezellig. Echt heel erg leuk als dat. Daarna ging ik nog even bij Zoe zitten. En daarna wilden we eigenlijk nog uit. Toen zijn we naar de stad geweest. Maar er was niks meer om uit te gaan. Dus we zijn weer terug naar huis gegaan. Vandaag ga ik ook wat leuks doen. Althans overdag niet echt iets. Miel die zo eventjes met mijn scooter naar zijn huis. Want er kwam iemand voor de wifi of zo. En dan komt hij zo meteen weer terug. Dus dan ben ik gewoon eventjes met Miel. En rond een uurtje of 4:30 of zo ga ik naar de stad. En dan ga ik gezegd met Roos uit eten. Dus daar heb ik echt heel erg veel zin in. Ik weet nog niet waar we gaan eten. Maar misschien Jamie Bennett of zo. Dat is altijd wel, ziet er wel gezellig uit. En ga ook nog even een fotootje maken in de stad. Dus daar heb ik heel erg veel zin in. Ik ga zo meteen ook even mijn make-up doen. En wat aan mijn haar. Want dit kan echt niet. En ik heb ook nog gewoon mijn pyjama aan. Maar voor de rest ga ik dus vandaag eigenlijk niet echt iets doen. Camera zo moet even in de oplader doen, dat wel. Morgen is vrijdag. Morgen ga ik volgens mij ook niet echt iets doen. Zaterdag moet ik werken en ga ik daarna naar Happy Feelings. Dat is een soort feestje op het strand. En dan die dag daarna, zondag, ga ik naar Colorado met Reinier Zonneveld. Dat is ook een soort festival. Mijn camera was uitgevallen en ondertussen heb ik eventjes de helft van mijn haar gesteld. Want de onderkant wil ik dus krullen zodat het mooi uitzakt. Maar ik heb het echt bloedverziekendheid. Dus ik ga eventjes een elastiekje in doen. En ik zal eventjes laten zien wat ik gisteren bij de HEMA heb gekocht. En wat ik van Chiquel heb ontvangen. Let even niet op mijn hoofd, maar ik heb het echt bizar heet. Maar bij de HEMA heb ik eventjes wat dingen voor school gehaald. Als eerst deze deskplanner van Blond Amsterdam. Ik ga natuurlijk nu naar mijn laatste jaar. En mijn schooldagen zijn iedere dag en iedere week anders. En ook soms moet ik in het weekend stage lopen. Dus ik dacht, het is wel even goed om alles gewoon goed bij te houden. En zodat ik er een soort van omheen kan plannen mijn leven. Want dit jaar gaat denk ik echt drama worden. Maar oké. En dan heb ik even heel simpel zo'n heel dun etuietje gehaald. Deze was maar 3 euro. Dus ik dacht, is lekker dun. Dus past lekker makkelijk in de tas. Dan heeft Miu nog van die sticky notes gekocht. Nog een bruisbal voor een bad. En dan hebben we allebei een collegeblok. Miu heeft deze gehaald. En ik heb deze gehaald met stipjes. En dan heb je hier heel veel tabbladen. En ja, ik vind dit soort schrift altijd heel erg chill. Dus dat heb ik eventjes voor school gehaald. En dan zal ik nog eventjes laten zien wat ik van Chiquel heb gekregen. Want daar heb ik echt onwijs leuke items van gekregen. En ik heb ook weer voor jullie een kortingscode. Dus dat is heel leuk. Als allereerst een hemdje. Ik heb het zakje al opengemaakt.
En deze heb ik in een maatje S. En ik vind dit echt een onwijs leuk hemdje. Ik hou hier echt van met van die kanten randjes. Even kijken. Het is dit huidskleurige hemdje met bij de randjes zo'n kanten randje. En het is gewoon zo'n ribstofje, zo'n ribpatroontje. En ze hebben deze volgens mij ook nog een meer kleurtjes. Maar ik vond dit huidskleurige hemdje al heel erg leuk. Dus die. Oh, en ik zie trouwens deze stiften. Deze heb ik van de week bij de Macro gekocht. Van die hele dunne markers van Stabilo. Dan heb ik van Chiquelle een hemdje die ik al in 3 andere kleuren heb. Maar ik vind het echt zo'n chill hemdje. Dus ik heb hem ook nog in het wit gekozen. Het is zo'n lekker stretchy dingetje. Ik heb hem in een maatje S ook. En weer van die, van die dunne bandjes. En ik vind deze echt heel chill. Ik heb deze al in het donkergroen, lichtroze en oudroze. En ja, ze zitten gewoon heel mooi. Dus die. En dan heb ik ook 2 truien uitgekozen. Want ik kan wel mijn zomerkledingkast blijven uitbreiden. Maar ja, weet je. Het gaat toch een keer stoppen dat lekkere warme weer. Dus ik heb deze trui in een lichtblauwe kleur in een one size. En ik vind het echt zo'n mooie kleur. Ik weet niet, ik hou hier echt van. Hij heeft een V-hals aan de voorkant. En voor de rest is het gewoon een hele normale trui. Lekker van dat bolspul. Ik weet niet, hij kriebelt in ieder geval niet. Of althans, hij voelt niet kriebelachtig aan. En ik heb vorige winter ook wel een paar trui van Chiquelle gehad. En ze blijven gewoon echt heel erg mooi. Dus met die ben ik heel erg blij. En dan heb ik nog een trui in het wit. Volgens mij is het, ja, het is dezelfde. En deze had ik volgens mij, wat Stijn deze nou? Volgens mij wel. Maar die vond ik ook heel erg leuk. Gewoon een mooie witte kleur. En dat is gewoon weer precies dezelfde. Ook met de V-hals. Ook in een one size. Ik zal alle linkjes eventjes in de beschrijving zetten. En ik heb ook een kortingscode voor jullie. En die zal ik ook in de beschrijving zetten. Ik ga eventjes mijn haar krullen. Of althans zeg maar de onderkant. Nu alvast, want het is nu 1 uur. En ik heb dan rond 5 uur met Rose afgesproken. Maar dan kan het een beetje uitzakken en even mooi zitten. Even goede tijden kijken. Temptation kijken. Make-up doen. Als het goed is, komt Miu zo meteen ook weer. En dan ja. Mijn broertje en ik zijn trouwens mijn vader aan het overhalen. Dat we van kamer mogen wisselen. Want ik wil heel erg graag naar mijn broertjes kamer. En hij wil naar mijn kamer. Dus daar zijn we mijn vader voor aan het overhalen. Want kijk, ik heb in mijn kamer ramen die zeg maar tot aan de grond lopen. En helemaal tot aan het plafond. Dus ik kan gewoon niet heel veel met mijn kamer qua indeling. En mijn broertje heeft gewoon normale ramen, zeg maar, die tot de helft lopen. Dus daar zou ik veel meer mee kunnen met mijn kamer veranderen en qua plek en zo. Dus ik wil gewoon heel graag daarheen. Dus ik hoop dat het mag. Maar mijn broertje en ik willen het allebei. Dus dat is al in ieder geval een pluspunt. Niet dat de een het wel wil en de ander niet. Maar we willen het allebei, dus dat is top. Mijn vader zei van, ik ga er nog even over nadenken. Dus dat is geen nee. Ben ik ook heel blij mee. Oké, mijn haar heb ik gekruld. Het ziet er nu nog heel erg strak en recht uit. Maar ik ga het eventjes laten afkoelen. En pas voordat ik weg ga, ga ik het zeg maar uitschudden. Zodat het mooie losse krullen worden. Ik heb het, ja, een beetje, het zakt nu alweer uit, joh. Dat is helemaal drama. Maar ik heb het in ieder geval met deze krulzang gedaan. Van het merk T3 of zo. Ik weet niet. En ik heb het met de middelste grote gedaan. En ik heb hier ook nog een kleinere. Dus ik denk straks voordat ik weg ga, dat ik nog een paar kleine krulletjes zeg maar zo aan de bovenkant ga maken. Maar ik vind het een hele chille krultang. Alleen, ja, mijn haar zakt gewoon echt heel snel uit. Dus dat is heel vervelend. Ik ga nu eventjes mijn kamer opruimen een beetje. Daarna mijn make-up doen. Deze mega bende eventjes bij het vuilnis zetten. En toen deze verder afkijken. En oh my god, trouwens, Love Island Nederland was natuurlijk een paar weken, maanden geleden op Videoland. En over een maand begint het weer. En Monica Geus gaat presenteren. En ik heb echt een soort van kleine girl crush op Monica Geus. En ze gaat gewoon presenteren. Echt fucking leuk. Dus ja. We zijn letterlijk 10 minuten verder. En het is nu al uitgezakt. Terwijl ik vind het nu juist wel leuk. Zo. Nou, dat we wel ietsjes meer weer gekruld mogen. Gekruld had gemogen. Goeie zin. Maar dit was de bedoeling dat het zo om 5 uur zou zitten. En niet 10 minuten later. Dus ja. Heel leuk dit. Echt top. Heb je nou nog tips waardoor je krullen langer blijven zitten? Let me know. Want dit is echt, oh, lijkt net gewoon touw nu. Nou, op zich, ik vind het nog wel leuk. Maar waarschijnlijk is het om 5 uur stel. Aangezien het nu 2:10 is. Met Rosa.
We hebben weer heel veel zagen alleen gekocht. Lekker. We hebben al gegeten en al gewinkeld, maar we gaan nog verder, want het is koopavond in de stad. Dus daar moeten we zeker even gebruik van maken. Ja, ik heb net een uiteraard gekleed. Oh ja. Ik heb dit blouseje net gekocht. Zet leuk. En moest even een leuke foto maken. Ja, uiteraard. En Roos heeft gewoon heel de dag stage gehad. Ja. Ik heb heel de dag niks op de bank gezeten. En niks gedaan. Oh ja, ik had trouwens toch maar gekruld. Nou, was aardig weg. Maar je ziet wel een beetje een soort slag iets. Slag. Maar sommige mensen hebben dit haar van hunzelf. Dat zou ik zo graag willen. Mijn haar. Maar goed. Beetje raar. We gaan verder geld uitgeven. Ja. Geld dat we niet hebben, maar toch gaan doen. Yay! Hoi. Denk jij al waar? Wat is dat? Gezellig hoor. Oh. Het is zaterdag vandaag. Let eventjes niet op mijn hoofd. Ik zie er echt niet uit. Maar ik moet zo meteen werken. En ik had vannacht bij mijn moeder geslapen. En bij mijn moeder lagen mijn zwemkleding niet. Dus ik ben eventjes naar mijn vaders huis gegaan. Ik heb Miel eventjes bij de voetbal afgezet. Want die ging bij mijn broertje kijken. Ik ga jullie eventjes iets hoger zetten. Beter. Ik heb trouwens gisteren dit shirtje van mijn moeder gekregen. Van de nieuwe collectie van Gigi Louise. Ik vind hem echt heel erg leuk. Er staat op Avenue stijl of zoiets. Ik weet niet. Ik vond niet heel veel uit de collectie leuk. Maar dit shirt vond ik best wel leuk. En ik heb van mijn moeder gekregen. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Ook is er een pakketje van Omoda binnengekomen. Ik heb namelijk nieuwe alsters besteld. Omdat dinsdag begint mijn school weer en ik moet 4 dagen in de week helemaal in het zwart gekleed. En daarbij moet ik ook zwarte sneakers aan met een zwarte sol. Vorig jaar heb ik Superga's gehad en ja, ik weet niet. Ik vind ze op zich wel lekker zitten, maar niet om 4 dagen lang iedere dag 8 uur op te lopen. En ja, alsters vind ik wel gewoon heel erg chill zitten. Dus ik dacht, ik bestel die zwarte alsters. Ik vind ze niet heel mooi of zo, maar ja, het zijn gewoon schoenen voor school. En ze waren nu in de sale voor maar €50. Dus ik dacht, weet je, prima. Dit zijn ze. Ik zou ze zelf verder nooit kopen. Althans, niet deze kleur. Ik heb zelf wel al lage alsters, maar dan in het wit. Zwart vind ik niet heel mooi of zo. Maar ja, het moet gewoon. Dus die heb ik ook besteld en binnengekregen. Ik moet eigenlijk ook van de week nog eventjes de stad in om nieuwe zwarte broeken, truien en t-shirtjes te halen. Want dat, pardon, heb ik ook nodig. Dus ja, ik ga me eventjes omkleden naar mijn werkoutfitje. Nou ja, mijn badpak heb ik al aan, maar even, het is 30 graden. Dus ik wil even iets van een jurkje overheen in plaats van deze lange broek en dit. Dus dat ga ik eventjes doen. Het is nu 11:15 en ik moet om 11:45 zijn, dus over een half uurtje. Voor de rest van de planning, ik moet dus van 12 tot 4 werken. Ik geef kinderzwemles, of althans ik ben assistent bij het geven van kinderzwemles. En ik zie eindelijk Tessa weer, dus dat is ook heel erg gezellig. Want ik was natuurlijk 2 weken niet wezen werken omdat ik op vakantie was. Dus die ziet eindelijk weer, dat is wel heel erg gezellig. En dan daarna, als ik thuis kom, ga ik me heel snel klaarmaken en omkleden. En dan ga ik met Dagmar, Romy en Keer gaan we bij de McDonald's eventjes snel wat eten. En dan gaan we daarna naar het strand, naar Happy Feelings. Dat is een soort feestje, festival iets. En Zoe is daar al. Want Zoe die gaat vanmiddag lunchen met andere vriendinnen. Dus die had gezegd, ja, ik ga daar wel alvast heen, anders moet ik heen en weer blijven rijden. En morgen ga ik ook weer naar een feestje. Overdag ook weer op hetzelfde plekje. Ook bij Colorado Charlie. Maar dan met Reinier Zonneveld. Dat is meer techno. En Happy Feelings is meer een beetje van die zweefmuziek. Dus goede uitleg. Ik ga jullie gewoon lekker meenemen dit weekend. En eerst beginnen met werken. En ik heb echt totaal geen zin. Nou, op zich wel. Maar het is kijkdag. Dus dat betekent dat alle ouders komen kijken. En daar heb ik geen zin in. Maar ja. Ik ben klaar met werken. Binnen hoe lang heb ik me... Het is 5:00. 4:00 was ik klaar. Toen heb ik me helemaal snel omgekleed. Ik heb een shirtje aan van de Zara. Met tasje van Caruela. Rokje van de Zara. En Dagmar is dat. En we gaan nu met de scooter gaan we naar... Maar we gaan naar Colorado. Happy Feelings. Dat is op Scheveningen. Zoe is er al. Dan gaan we eerst eventjes met Keer en Rome eventjes bij de Mac wat schrijven. Anders houden we deze hele avond niet uit. Houden we dus niet vol. Dus eerst even lekker vergeten. En dan daarna lekker... Ja,
Oh, ik moet nog even mijn oog aanpassen. Ik heb dus voor het eerst oogschaduw gedaan. Maar het zit maar op één oog. Ja, pak maar. Nou, ik heb het dus gedaan met dit palet. Even kijken, welke kleur was het ook alweer? Oh, dat weet ik niet meer. Welke kleur ik heb gepakt. Volgens mij deze. Zo beter? Ja, volgens mij. Weet je, het zal maar aan mijn reet roesten. Of het goed zit of niet. Ik heb honger. Doe ik nog een extra ketting op? Ga met telefoon, hè? Fijn, leuk. Nodig je eruit, gooi je telefoon op de grond. Waar heb ik nou mijn ketting gelaten? Deurmat gevonden. Die is zo geweldig. Die is van de IKEA. Nou, ik ga een kluisje nemen. Ja. Ga een kluisje nemen. Ik ben